Volgende week donderdag is de première van het Iep en Lof spul van Jorwert. Het stuk van dit jaar heet Het Feest. Een eigen bewerking van de film Vesten. Het feest is een heel ander stuk dan men in Jorwert gewend is. De lat ligt dan ook hoog. Het feest gaat over een familie waarin hij 65 wordt en als zakenman grut uitpakken wil en elke keer uitnodigen. Zowel zijn intimie als zijn vrienden. Het lijkt een prachtig feest te worden, werd zo'n niet mankeert, maar dan komt uiteindelijk het zo'n met een haatgerucht op te proppen in de zin van een speech en vertelt er zaken die de integriteit van Hoyt nogal op de korrel nemen. Zo komt de tjustere kant van Hoyt komt boppen en dan is de vraag, is dat verhaal van Hoyt zo'n wier of net? Er ligt een schaduw over de dag omdat de oudste dochter een half jaar geleden zelfmoord heeft gepleegd. Tijdens het feestdiner doet de oudste zoon Christian een boekje open over de duistere kant van vader die niemand verwacht. In de tuin van notaris Van der Hem zijn de repetities voor het feest in volle gang. Prachtige huis ombouwd tot hotel. Wij hier een Ik ben de Hoyt van een familie die 65 wordt. En naar aanleiding daarvan wil er een grutfeest houden. En hij wil dat ik op video lezen. En dat moet een hele mooie dag worden, maar het betekent een beetje oors. Het is een dreig verhaal, zo'n je. Ik weet steeds kennen, maar het is een verhaal waarin in elk geval hoop en leefde uit waai komt. Het is een verhaal waarin mensen vertellen even over haar problematiek. Maar we zorgen dat ze geen erbij opknappen. Maar tegelijk zit er genoeg humor en soms zwarte humor in. Maar het is wel weer humor in de zin van, we vielen u uiteindelijk, als je de vaststelling had, viel je aan de eind, viel je opluchter als vader, denk ik. We staan al een vaarjong van het 52e Iepenlofspel. Klopt het. Ja, de 52e zit er rond te komen. Hier hebben we weer een jubileum hier, dus ja, klopt. Hoe gaat het maar de kaartverkoop op dit moment? Super. Ja, beter dan oren hier. Ik ga de krijg al 4500. Nou, ik ben krijg op vakantie geweest, dus ik schrok ervan. Dus het rent als spoor. Er binnen nogal wat Iepenlofspel, hè, laatste tijd. Ja, dat hebben we aan het begin van het jaar ik wel even zien zijn van de blikse gaten, jongens. De spoeling wordt dun. De 12 of 13 nieuwe belofspelen lopen in Friesland. Maar ik heb begrepen dat ze alle keer een bergpubliek lutsen hebben. En dat vind ik hartstikke mooi. Want het is een mooi evenementencircuit in Friesland. Nee, Klaas, nee. Sorry. Dit is een keer dat Linda stond. Is er wat te laat in het stik? Er is genoeg te laat in het stik. Er is bij een ceremoniemeester die beziekt met zijn humor de boel te redden. En Zo doch mij denken nun gestern, toen ik strijd hier met mijn vrouw Isolde. nou, dan zou het zo wezen kennen dat je als publiek het krijgt wat ongepast vinden om te laten zien. Maar aan de andere kant, ik krijg er veel, oh lekker, ik heb wel even zin om te laten zien. Dus het is, dat is wel heel, ik denk dat er liekevolle humor in zit als oren en alleen nog nou binnen de verhalen eromheen en krijg wat dreiger. En ja, laat je dan of net. En aanvankelijk wat twijfelt zelf om deze rol te spelen. Ja, nou, hoe het stik, dat ik het stik net mooi vond of net goed vond, maar ik heb de film een paar keer gezien en ik wie wel van die film. Maar het is een heel zwart, donker, tjuster verhaal, met name in die film. En ik heb me heel lang al afgerekend van, is Jorwert daar het podium voor om dat te brengen. Wij hebben eerder nog zo'n stik bracht. Maar gaande wij de simmer ben ik helemaal om. En ik denk, ja, dit wordt prachtig. Ik kan prachtig in spelen worden met een hele mooie rol. En nou, ik leeuw erin. Prachtig, prachtig.
Wat kost een kaartje en hoe kunnen we er aan komen? De kaarten, heel simpel, als je Jorwert in Google intoetsen, dan kom je heel gauw op de website van het Iepenlospul en daar kun je kaarten bestellen. En ze kost je €20 per stuk.